We verlaten nu de Atterzee en dan gaan we daarover een klein bergpasje weer naar het volgende dal. Dit is de Atterzee. Maandagochtend. En dan gaan we dit kloofdal in. En het volgende meer. We zitten nu in Weizenbach aan Atterzee. We volgen weer de fietsroute. Fietspad laten we even rechts liggen. Dat gaat sneller. Het is allemaal losse grind. Daar is het fietspad. Zit de Traunsee. Het is een hele drukke weg naar Gmunden. Even een rustig parallelweg.
Oostenrijkse brood is niet weg te krijgen, zelfs niet voor de eend. Oud Münster. R13 volgen we nu. We laten de drukke wegen achter ons. Super steil wegje. Er komt nog een fietser aan achter me. Veel sneller omhoog. Liftjes ben je nou eenmaal veel trager. Ja, even langs.
zijn nu aanbeland op de Almtal camping in Pettenbach, Oostenrijk. Dat is een camping in een kasteeltuin. Erg luxe. Sanitaire voorzieningen zijn top, maar daar betaal je ook voor. €34 per nacht voor 2 personen. Vlak bij de tent staat een stroomkast waar we onze apparatuur kunnen opladen. En dat was wel nodig ook. Alles was op. Powerbanks, GoPro, Canon camera's, Garmin. We fietsen weer langs de Donau. We slaan de camping over. Het is nog te vroeg om te kamperen. We hebben 60 kilometer gefietst. Dus we kunnen nog een paar uur verder fietsen.